De GGD is weer begonnen met pop-up priklocaties. De eerste locatie van Friesland is in de Verbinding in Veenwouden. Het gaat goed. We worden hier heel warm ontvangen met koffie en appelgebak. Dus we worden goed verwend. En daarnaast zijn er ook al een aantal cliënten geweest voor de vaccinatie. Dus heel fijn. De pop-up priklocaties worden inzet om de vaccinatiegraad omhoog te brengen. Neffens hoogleraar vaccinologie Anke Hugriede is dat tegenwichtig voor zowel zwangeren als net-zwangeren. Er zijn twee factoren die ik bijzonder belangrijk vind. Ten eerste, zwangeren lopen een hoger risico op een ernstig verloop. We weten dat in hun leeftijdscategorie voor zwangeren het risico om in het ziekenhuis en ook op de IC te belanden met corona zeker 3 keer hoger is dan voor niet-zwangere vrouwen van dezelfde leeftijd. En ze kunnen de gezondheid van het kind bewaken, tenminste redelijk beperken het risico op een infectie van het kind met COVID-19 door zelf zich te laten vaccineren. Want ten eerste is dan de kans natuurlijk veel lager dat ze het virus zelf overdragen op het kindje. Ten tweede, als de moeder wordt ingeënt tijdens de zwangerschap of daarvoor, dan heeft zij antilichamen in het bloed en die worden overgedragen aan het kindje via de placenta, zolang het kind nog niet is geboren. En later door de moedermelk. Dus de moeder kan op die manier ook tot bescherming van het kindje bijdragen. Iedere prik is er 1, dus we zijn nu eigenlijk al tevreden. We hebben een 3-tal mensen gehad. Het is vroeg op de ochtend, dus ik vind dat al helemaal prima. En ik hoop dat er nog gewoon een 10-tal komen. Popke Wijma wie de eerste die zijn booster setteliert in Veenwouden. Ik viel van de prik nog niks, maar ik ben wel beleerd ook om gaan, dat achter het ergens. Ik ben van mezelf net zo heel bang voor corona, maar ik heb bijvoorbeeld nog wel een beppe en wat kwetsbare familie, dus vooral dat ik het net oordragen kan, of minder. Ze hebben goed van elkaar bij deze priklocatie. Even invullen op de laptop, een gezondheidsverklaring en dan de prik en dan praat ik met die, prima. Veenwouden is net het enige plek waar de GGD een pop-up locatie opzet. Er komen heel wat pop-up locaties. We hebben al een stuk of 6 andere locaties ook ingepland. Het is de bedoeling dat we gewoon een aantal weken achter elkaar op de locaties blijven staan. Zodat mensen ons ook kunnen blijven vinden. En dat geldt ook hier voor Veenwouden. We zijn aanstaande dinsdag hier alweer in de middag. En daarna nog 2 weken achter elkaar ook weer van 9 tot 4. Door het boosteren en de snelle roengong van de Omicron-variant zou de toekomst er wel eens wat beter uitzien kunnen dan jij er toch waar. Wat we wel kunnen zeggen is dat hoe meer immuniteit in de bevolking aanwezig is, hoe minder ernstig een infectie zal uitpakken en hoe minder zorgen we ons hoeven te maken als het virus rondgaat. En ik denk dat we die toestand wel over enkele weken gaan bereiken.